dit is dan het grote moment. We komen naar de apotheose van de Einzelgängeroptocht. Ja, eigenlijk gaat het natuurlijk niet om de prijzen. Maar de Lutzungsjury natuurlijk niet voor joker in de ganse middag in de waan zitten. Ik hou daarvoor nu nog de hoogwaardigheidsbekleders die ik op dit moment even... Oké, zijn ze joh! Nanne, we gaan het bekendmaken. Dus ben je zenuwachtig? Een beetje. Is er klaar voor? Ja. Ik moet huren bij de nummer 3 is geworden daar, hè? Ja. Wil je me dat vertellen, denk je? Ja, je dat vertellen, Nanne. Ja, is goed. Ik, hè? Weet je wat het is? Ja. Zeg maar. Kijk eens zo. Dit is hem. Dat is de derde. Toch zeer goed om ons. Nummer 44. Zeer Sjer goed om ons. Hoepemans. Kerkrade. Sjer Hoepermans uit Kerkrade is reden goed in de Einzelgängeroptocht. Waar is ze? Nummer 44. Ja. Links. Rechtvaardig nou. Nummer 44. Ja, daar is ze. De plofkip natuurlijk. Sjer komt erbij. Willem Prins Jos volgen de trofee te overhandigen. Die zit op het podium. Pak hem maar. Sjer, de maakt op de derde plaats gestopt. Proficiat. Dat derde prijs geen ook Kerkrade. Stel ik op het podium. Dat hand van net voor niks door opgemaakt. Nanne, geef hem dat. Geef hem de envelop. Gewoon voor dat doen. Jos, geef toe dan nummer 2. Geef hem de envelop maar. Geef toe dan nummer 2. Moet open. Nummer 80. Robert Bux. Berg aan de Maas. Berg aan de Maas, nummer 80. Wilt je de mine zien? Wij willen de mine zien. Ja, kijk, daar is ze. Mag we nog één keer kijken? Mag ze hem voor de eerste keer zelf openschuiven? Zo, ik schuif hem zelf naar links. De dames verwachten een andere lange Jan. Maar het is maar gewoon de Maurits Mien uitgeleden. Proficiat, jong. Goed gedaan. Dankjewel. Nanne had de envelop voor dich van de nummer 2. Dankjewel. Het trofee zit voor dich klaar. Merci. Dankjewel. Goed zo, dat is geregeld. Ja, dan doe het goed om, maar dan moeten we dan samen doen. Wanneer ik dan aftel, kan er de naam van de winnaar omroepen. 3, 2, 1. Nummer 32. Frank Hoenen. Frank Hoen uit Oosbeek. Frank Hoenen uit Oorsbeek is zo'n winnaar van de Einzelgängeroptocht 2015. De bankuvervaller is dat geweest. U kiest de envelop van Prins Jos tweede van de Wespelen. En de trofee, de wordt omhoog. De winnaar van de Einzelgängeroptocht 2015. Dat bankuverval van de genoten jong. En dan mag zich even op de hoogste tweede plaats nemen. Dat huurt erbij. Precies. Weet je nog even natuurlijk gefeliciteerd, dat is geen probleem. Ik klim in 1 keer naar boven. Oh god, ja. Geholpen door de prins. Hoppakee. Oh, dit is nog een egg op zich aan zich hoor. Dit zijn ze, de top 3 van de Einzelgängeroptocht 2015. Brengt ons van het einde van deze uitzending. Maar net voordat ik gezag had dat ze misschien in een klein dorpje woont. Wat prachtig is. En we over een keer moeten komen kijken. En dan denkt van, dit is leuk de Einzelgängeroptocht. Dat wil ik volgend jaar misschien gaan organiseren met mijn vereniging. Stuur ons even een mailtje. l11alaaf@l1.nl. Dan komen we contact met die opnemen. Dan komen we misschien een keer kijken. En wie weet is dit prachtige festijn dan volgend jaar bij dich. Dit wordt het Einzelgängeroptocht 2015. Dank aan de Wespelen voor de organisatie. Dank aan het publiek voor het komen. En dank aan u voor het kijken. Bis ander jaar. Adieu.